Hey, welkom in deze video. Leuk dat je er weer bij bent. In deze video laat ik 10 makkelijke tokkelliedjes zien voor beginners. Die dus waar een beginner mee zou kunnen starten om wat tokkeltechnieken te leren op gitaar. Ja, ik heb 10 liedjes uitgezocht. Van Adele zit er wat bij, R.E.M., Snow Patrol zit er ook bij en nog vele andere artiesten. Wel bekende songs. Dus, en ik leg je een aantal technieken uit waarmee je die kan spelen. Zodat jij aan het eind van deze video ook wat verschillende tokkelliedjes kan spelen. Want de meeste zijn niet zo heel moeilijk. Dus dat gaat je zeker lukken. Ja, we gaan gewoon beginnen. Aan het eind van de video heb ik nog even iets speciaals voor je. Dus blijf vooral kijken. Dan onthul ik nog ook een extra bonus voor je. Ja, maar we gaan nu beginnen met het eerste liedje. En dat is Everybody Hurts van R.E.M. Nou, wat je hebt hier nodig? Je hebt natuurlijk een gitaar nodig. Moet een beetje goed gestemd zijn. Dat de stemming goed is. Dat kan je met een tuner doen. Of met de piano meestemmen. Ja, dat is even belangrijk. En je moet al een klein beetje kennis van akkoorden hebben. Ja, en dan gaan we gewoon eventjes helemaal doornemen. Bij het eerste liedje heb je deze 2 akkoorden nodig. De D en de G. Everybody Hurts. Dat is hem dus. D-akkoord en G. Nou, het belangrijkste is natuurlijk de tokkel die je moet spelen. Dat is als we op D-akkoord spelen, dan speel je snaar 4 met je duim. Dan wijs, middel, ring, middel, wijs. Dus dan ga je eigenlijk... Ja, dat is een techniek die we in heel veel liedjes doornemen. Dus als je die goed onder de knie hebt, dan kun je zo straks nog veel meer liedjes makkelijker spelen. Ja, dus deze. Dan speel je 2 keer met D-akkoord. Nu gaan we naar die G. En dan speel je snaar 6 met de duim. En de rest blijft hetzelfde. Dan weer 2 keer en dan ga je weer wisselen. En dan ga je weer naar snaar 6. Krijg je hem weer. Ja, dit is eigenlijk het begin van dit nummer. Hele mooie tokkel. En zo gaat hij door. Ja, dus dat is nummer 1. Eerste makkelijke tokkelliedje op gitaar. Dan gaan we naar het tweede liedje. Dat is Basso Grommatico. En daarbij gebruiken we ook weer dezelfde techniek als bij Everybody Hurts. En nu doen we de duim alleen op snaar 6. En deze wijs, middel, ring, middel, wijs. Blijft gewoon hetzelfde. Dus, ja, dus dit is de basis eigenlijk. Dus het gaat steeds door. Kijk, misschien herken je dit al een beetje. Dat is ook het begin eigenlijk van Nothing Else Matters van Metallica. Die spelen gewoon alles dit op open snaren. Ja, maar we blijven even bij het volgende liedje. Basso Grommatico. Dan gaan we beginnen op het 7e vakje. Wat we dan doen met de duim lopen we terug. 5, 4, 3, 2, 0, 2 en dan ga je weer omhoog. Kijk, en bij elk vakje speel je zo'n tokkel. Nu gaan we naar de 6. En naar 5. Naar 4. Derde vakje. Nu het tweede vakje. Snaar. En dan weer 2. Nu kan je in principe weer opnieuw beginnen. En oneindig doorspelen deze. Derde vakje. En nu de 2. De open snaar. En dan weer 2. En als je dan klaar bent, denk je, je vindt het zo wel goed. Sluit je af met snaar 6 los. Ja, dan zit je op de grondtoon en dat is de afsluiting van het liedje. Ja? Nou, dat was het tweede tokkelliedje al. Dan gaan we naar nummer 3. En dat is van Anouk een nummer. Anouk staat 2 keer in de lijst. En we beginnen nu met Michel van Anouk. Officieel wordt hij gespeeld met een capo op 1. Ik heb overigens ook nog een andere video op ons YouTube kanaal staan. En daar leg ik het hele nummer nog wat uitgebreider uit. Ja, maar we doen nu eventjes gewoon
de makkelijke versie van dit nummer. En wat we gebruiken is ook met je duim. Op snaar 4, net als het bij Everybody Hurts, doen we de duim. En je hebt het akkoord is D sus 2. Dan krijgen we A sus 4. Dan kunnen we dit gewoon laten staan. En dan G sus 2. Dan hebben we deze. Ja? Dus qua akkoorden hoef je niet veel te doen. Met je duim loop je. Dus je doet weer die duim, wijs, middel, ring, middel, wijs. Tweede akkoord begin je op snaar 5. En dan pakken we het derde vakje van snaar 6 erbij. En dan doe je hetzelfde. En die doe je dan 2 keer. Ja, en dan begin je weer opnieuw. En dan deze erbij. Dan heb je hem helemaal. Ja? Dat was Michel van Anouk. Dus als je met het nummer speelt. Zo gaat die origineel eigenlijk. Dan zit er nog wat in. Maar dat leg ik zoals gezegd in een andere video uit. En dit is echt even gewoon hele basic dingetjes leg ik uit. Ja? Dus mocht je die andere video willen zien, dan kun je op ons kanaal die even opzoeken. Van Michel en Anouk. Dan gaan we naar nummer 4. En dat is ook een nummer van Anouk. En dat is Lost. En zo ga je door. Overigens, van dit nummer heb ik ook op het kanaal nog een uitgebreide tutorial staan. Dus mocht je hem helemaal goed willen leren, dan kun je die video ook nog gaan bekijken. Maar we beginnen gewoon even met de basics. Nou, misschien heb je al gezien, je gebruikt hier ook weer diezelfde fingerpicking. Alleen nu, wat we nu doen, kijk, net speelden we die op, begonnen we met de wijze op snaar 3. Nu gaan we naar snaar 4. En dan krijg je deze. Ja, dit is hem. En dat blijft ook zo, het hele nummer. Dus je zet dit in plaats van die, zet je eentje naar binnen, één snaar naar binnen. Ja, wat we nu krijgen, is dit akkoord, G, dan krijg je een D vies, dan komt de C alt 9, en dan ga je weer terug naar D vies. Ja, die D vies is vaak een lastig akkoord, dus dat is even het moeilijke van dit nummer. Ik zal hem gewoon even een rondje spelen. 2 keer per akkoord, die tokkel. D vies, nu naar de C alt 9. Dan speel je snaar 5 met je duim. Nu ga je weer naar de D vies. En dan begint hij weer opnieuw. Ja, dat is Lost van Anouk. Ja, nogmaals, als je het helemaal goed wil leren, er zitten nog meer wat trucjes bij. Dat leg ik nog in die andere tutorial op ons YouTube kanaal ook uit. Ja, dan leer je hem helemaal perfect. Nou, dat was Lost van Anouk. Dan gaan we nu verder met Snow Patrol. Chasing Cars. Dit is ook een makkelijk liedje. Alleen hier gaan we even een andere techniek bij gebruiken. En dat is nu, kijk, hier voorheen hebben we, laten we zeggen maar deze techniek. Dus duim, wijs, middel, ring, middel, wijs. Met Snow Patrol gaan we deze doen. Dan doen we 1 aanslag met de duim en eentje met de wijsvinger. Of eventueel met de middelvinger. Mocht je het met plektrum, deze zou je eventueel ook met plektrum kunnen doen. Doe deze steeds naar elkaar. Dat kan ook. Maar het is eigenlijk een beetje tokkel video. Dus dan zou ik echt met de duim en de wijs of duim in middel. Dus die krijgen steeds naar elkaar. 1, 2, 3... 4. En dan gaan we schuiven die door het eerste vakje. En dan krijg
krijgen snaar 4 los. En nu krijg je het tweede vakje van snaar 3. Ja, dus als je kijkt voor deze hand heb je eigenlijk het tweede vakje nodig. Dan het eerste vakje. En dan krijgen we snaar 4 los. En dan gaan we weer naar het tweede vakje van snaar 3. Ja, dus even helemaal rustig tempo. Dus je krijgt 1, 2, 3, 4. En nu het eerste vakje. 3, 4, snaar 4. En nu gaan we weer naar het tweede vakje van snaar 3. Ja, en als je dan een beetje sneller doet, krijg je deze. En zo kan je hem helemaal spelen. Dus hier heb je dus die duimtechniek met de wijs. Duim, wijs. Of duim, middel kan ook nog. Ja? Ja, dat is Snow Patrol met Chasing Cars. Heel makkelijk liedje eigenlijk om te spelen. Dan zijn we nu alweer bij het 6e liedje aangekomen. En dat is Are You With Me? Dat is deze. Dat laat ik even horen. En dan gebruiken we ook dezelfde techniek als bij Chasing Cars van Snow Patrol. Dus doen we ook met de duim en die wijs erbij. Ja? Dus krijgen we deze. Opnieuw. Ja, en zo gaat hij door. Nou, we nemen hem eventjes door. Hier zitten wel wat meer wisselingen met je duim bij. Eerst even de greepjes die je moet gebruiken. Dan krijgen we deze. Eigenlijk officieel een soort E mineur. Dus dat doen we dan 4 keer. Dus 1, 2, 3, 4. Dan gaan we naar snaar 5, het derde vakje. Pak je deze. 3, 4. Doen we dus. En die komt ook nog erbij. En dan snaar 6 pakken we het derde vakje. En dan doen we snaar 2 erbij. 2, 3, 4. En nu gaan we naar de vierde snaar los. En dan spelen we het tweede vakje op snaar 1. Ja, en dan gaat het weer opnieuw. Dus krijgen we deze. Snaar 6. En weer naar snaar 4. Dan gaat het weer opnieuw. En zo gaat het de hele tijd door eigenlijk. Dus krijgen we ja, dat is Are You With Me. Heel leuk nummer om ook getokkeld te spelen. Ja? Dan zijn we nu aangekomen bij het nummer 7 al. Bij het 7e liedje van de 10 makkelijkste tokkelliedjes. En dit is een liedje van Adele, Someone Like You. Origineel is natuurlijk op piano gespeeld, maar ik heb hem een beetje vereenvoudigd voor jullie. Om hem ook op gitaar te kunnen spelen. Nou, de tokkel die ze hier gebruiken is deze. Duim, wijs, middel, wijs. Gaat steeds door. En zo gaat hij de hele tijd door. Hier zit wel een moeilijk dingetje bij, dat is deze. Dan heb je een klein bereetje. Ja, maar dan nemen we eventjes rustig door. We hebben de greepjes voor deze hand zijn deze. Dit is een soort A-akkoord vereenvoudigd. Daarna krijg je een A met een gies in de bas. Dan schuiven we die eentje terug naar het eerste vakje. Dan krijgen we vies mineur. Dan hebben we de ringvinger heb je nodig op het vierde vakje van snaar 4. En een klein barreetje. Dit is wel even pittig. Dan heb je gelijk een barreet techniekje, leer je ook.
moet je, normaal gesproken moet je hier wat verder voor zijn, maar kijk maar even of dit lukt voor je. Dan hebben we deze dus en dan krijg je het D-akkoord. Doe je ook hetzelfde. Ja, dan heb je hem al. Ik laat hem eventjes horen voor je. Dus we krijgen deze 1, 2, 3, 4. Dus 4 tokkeltjes doe je per akkoord. Dan met die gies, A met de gies in de bas. 2, 3, 4. Dan gaan we naar die moeilijke greep, die vies mineur. 2, 3, 4. En nu naar de D. 3, 4. En dan beginnen we eigenlijk weer opnieuw. Wat je dan doet is eigenlijk, deze staat al goed. Doe de middel terug en dan kun je weer 1, 2, 3, 4. Vies. 2, 3, 4 en D. 2, 3, 4 en 1, 2, 3, 4 en 1. Ja, zo gaat hij helemaal door. Super mooi nummer om te spelen. Het leukste is natuurlijk als je mee kan spelen met de origineel op een gegeven moment. Ja? Someone Like You van Adele was dat. Dan gaan we nu verder met het 8e liedje. En dit is een beetje een flamengo-stijl liedje. Malaguena, een beetje Spaanse traditional. En die ook heel veel gespeeld wordt door flamengo-gitaristen. En we nemen hier eventjes een techniek door die ze daar heel veel gebruiken. En dat is eigenlijk... Dus die doet met je duim en dan wijs. Dus steeds naar elkaar. Met je duim speel je eigenlijk de melodie in deze techniek, doppeltechniek. Ja, nemen we eventjes door ook. Wat we krijgen is deze. We hebben eigenlijk een soort E-akkoord. Alleen dan zonder deze erbij. Dan zet je het tweede vakje van snaar 4 zet je erop. En het derde op de derde snaar zet je het eerste vakje erbij. En dan, wat we dan doen, dan lopen we eigenlijk gewoon naar beneden. En dan doen we nog 1, 2, 3. En 1, 2, 3. Ja, dat is die. Is wel lastig. En het tweede stuk gaat dan, dus dit spelen we 2 keer. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Dan gaan we naar het tweede gedeelte. Dan zet je eerst even deze neer. Dus die gaan we hier naartoe. En straks speel je daar ook een melodietje bij. Dus moet je wel wisselen. Nu open. En dan gaat het weer opnieuw eigenlijk. Dan heb je hem al. Ja? Ja, dit is een heel mooi stukje om te spelen ook. En met die duimtechniek is dat ook weer een hele mooie training voor beginners. Ja? Dus eigenlijk 2 greepjes heb je deze. En dan bij dat laatste greepje heb je nog een melodielijntje wat naar beneden loopt. En dan weer eindig je op een E bijvoorbeeld. Ja? Nou, dat is deze. Dan heb je ook een stukje flamenco te pakken. Dus dat is ook wel leuk om te spelen. Dan gaan we snel door naar het volgende tokkelliedje, want we zijn al bij de 9e aangekomen. En het 9e liedje, dat is Hey There Delilah van de Plain White T's. En daarbij hebben we wel een capo nodig. Mocht je geen capo hebben, is dat niet zo'n ramp. Dan kijk je gewoon mee. Maar het origineel wordt gespeeld met een capo op 2. En de techniek die je hier doet is deze. Dus we spelen met je duim, doe je snaar 5. Of een andere snaar. En dan doe je pluk je snaar 3 en 2 tegelijk. Dus je hebt... Zo. Ja, zo gaat hij helemaal door. Dus we beginnen op een C-akkoord. Dus dan heb je 1, 2, 3, 4. En dan doen we eigenlijk de buitenste, de ring... En de wijs kun je loslaten en dan ga je verder op snaar 4 met je duim. 1, 2, 3, 4. Dan gaan we door. En weer door. Dit is eigenlijk gewoon het intro. En het first begin. Ja,
dat is die. Dus duim en dan snaar 2 en 3 plukken met C-akkoord. Met de E mineur heb je eigenlijk alleen maar deze nodig. De middelvinger op snaar 2. Dan speel je duim en pluk je snaar 3 en 2. Ja, dat is het eerste stukje van het nummer. Dan doe ik nog even de hele verse even doornemen. Dan heb je ook weer die C. 1, 2, 3. Gaan we 4 en weer C. Wat je nu krijgt, gaan we naar A mineur. Dan doen we deze. Dan gaan we hier naartoe. Dus we krijgen A mineur. 1, 2, 3, 4. Dan gaan we naar F. Dan doen we het derde vakje op snaar 3 erbij. En dan gaan we naar een G. Doen we die erbij. Dan doen we weer A mineur. En dan G ook 4 keer. 2, 3, 4. Dan gaat het weer opnieuw. Nu even wat langzamer doen nog. Dan krijg je A mineur, 2, 2, 3, 4 en dan krijg je dus F. En dan naar die G doen we deze omhoog en doe je snaar 6 met je duim. En nu gaan we naar A mineur. 4 keer en dan de G ook 4. Ja, dat is hem. En mocht je dus geen capo hebben, dan laat je die gewoon weg en dan speel je hem in principe gewoon niet. Kan je in principe niet meespelen met dit nummer. Ja? Nou, dit was het 9e nummertje. Zijn we bijna aangekomen bij nummer 10. En dat is Hallelujah van Leonard Cohen of Jeff Buckley. Heeft hem ook uitgevoerd en nog vele anderen natuurlijk. Nou, Hallelujah speel je ook weer met de eerste tokkelpatroontje wat we door hebben genomen. En hier speel je eigenlijk alleen... Eigenlijk een beetje hetzelfde. Bij een van de andere liedjes speel je de snaren meer naar binnen. Dus we pakken hem niet hier, maar hier. Dat was bij Lost, had je dat ook. Ja, en de akkoorden die je speelt. En dan C en A mineur, dus het begin. En zo ga je door hier. Ja? Dus C en A mineur. Kijk, de C en A mineur kun je een truc mee doen. Plaats je alleen deze om. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. Ja, dat is die. Nou, dit is het begin. Eigenlijk het moeilijkste stuk zit hier bij. Dan gaan we naar een F. Ja, dan moet je wel weer zo'n beret techniek pakken. Eigenlijk zou het mooi zijn de hele F. Ik laat het gewoon even zien. Dit is wel als je weer wat verder bent. Maar het beginnetje is al heel leuk om te kunnen. Dus C, A mineur. Nu ga je dus naar een F. G, C en dan weer een G. Dan ga je weer naar een C. Ja, dat is een beetje de basis van Hallelujah van Leonard Cohen. Nou, dit waren alle 10 de makkelijke tokkelliedjes, mijn inziens. Er zitten wel een paar moeilijke bij natuurlijk, die je niet in één keer onder de knie krijgt. Maar ik denk dat je minstens de helft gaat jou zeker weten ook lukken om die heel snel te kunnen spelen. Ja, mocht je nou meer video's van mij willen volgen, abonneer je dan eventjes op ons YouTube kanaal. Dat zou super tof zijn. Dan blijven we gewoon op de hoogte. En als je ons wil supporten, dat is super. Je kan eventueel ook nog cursussen bij mij volgen. Als je denkt, ik vond het wel heel leuk. Ik wil nog veel meer leren met een beetje begeleiding van jou. Ja, kijk dat even op onze website. Er staat ook onder de beschrijving. Dan kun je ook de gitaarchallenge doen, bijvoorbeeld voor beginners. Tegen een heel leuk prijsje. 15 lessen heb je dan, de basislessen. En eventueel kun je ook weer verder met andere cursussen. Dat zou ook kunnen. Dus als je dat zou willen, check even onze website. Kun je daarvoor aanmelden.
Mocht je zelf nu nog denken, hey, ik weet nog wel een paar makkelijke tokkelliedjes, die ben je vergeten. Gooi ze even in de comments erbij. En mocht je ook andere vragen hebben, stel ze gerust in de comments, want dan beantwoord ik ze voor je en dan help ik je weer verder daarmee. Ja, zoals beloofd zou ik nog 1 tokkelliedje uitleggen aan het eind. En dat is even de bonus. Omdat jij helemaal tot het eind bent blijven kijken, ga ik hem jou ook even leren. Dus het liedje van Coldplay, Clocks, is normaal gespeeld, wordt hij natuurlijk op de piano, maar is ook goed te doen op gitaar. Ik doe even de makkelijke versie uitleggen, omdat we hier de makkelijke tokkelliedjes uitleggen. Het is met 3 akkoorden. D-akkoord, A-mineur hebben we nodig. En dan nog een keer A-mineur. En dan E-mineur. Ja, en wat we als tokketje doen is deze. En zo gaat hij door. Ja? Nou, ik leg hem even uit. We beginnen op D. Wat je qua tokkel hier doet is ring, middel, wijs, ring, middel, wijs, ring, middel. Dus je doet eigenlijk 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. De onderste 3 snaren. Ik leg dit liedje ook in onze ledenomgeving nog helemaal precies uit hoe ze het origineel echt doen. Want dan gebruik je nog wat moeilijkere akkoorden. Dus als je dat ooit nog wil leren, dan kun je die lessen in onze ledenomgeving volgen. Ja, maar ik leg gewoon even de simpele versie. De akkoorden heb je dus D-mineur nodig. En dan A-mineur gaan we naartoe. En die doen we 2 keer. En nu de E-mineur kun je alles gewoon loslaten. En dan gaan we weer naar de D. Ja, zo gaat hij helemaal door. Dus nog een keertje. D. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2 en E mineur. En zo gaat hij helemaal door. Ja, dat was de bonusles nog. Een bonussong erbij. Ja, ik wens je veel plezier met deze liedje. Kies gewoon een liedje wat op jouw level zit. En begin daarmee. En gewoon in een rustig tempo oefenen. En dan gaat het je zeker weten lukken. Ja, bedankt voor het kijken. En ik zie je graag weer in een volgende video. Tot snel weer.